Ja, doe maar wat dikker. Gewoon lekkere dikke klont die er in die naden loopt. Ja, nee, kijk, hier ertussenin zie je daar nog maagdelijke stukjes bout. Die moet allemaal lekker dik in de zwarte blubber. Ja. We hebben net vorige week het roer helemaal vastgeklonken. Die bouten die zijn echt de ouderwetse stijl met heet gestookt en de koppen erop geklonken. Dat zit dus nu muurvast. Hoe kijkt u hier nu naar? Nou, de laatste inspectie voordat we het schip in de onderwaterverf zetten. Dat werd vroeger ook gedaan om de aangroei in zeewater tegen te gaan. Want als je gewone verf in het water zet, dan groeien er binnen een paar maanden mosselen, schelpen, algen op. En is het schip niet meer vooruit te krijgen. Ik ben hier 14 dagen per jaar, zo ongeveer. Uit Denemarken? Uit Denemarken. En dit is het 4e jaar dat ik erbij ben. Dit zijn de spijkers voor de luiken, voor het scharnieren van de luiken. De spijkers die zijn te lang en dus moet ik iets inkorten, anders dan splintert het hout. Zo, nu kunnen we drogen en daarna gebruiken voor de hengsels. In Denemarken daar vaar ik met houten boten. Ik ken eigenlijk heel weinig van timmeren en zo, want ik ben werktuigbouwer. En toen ik gepensioneerd raakte op de ANW'er, denk ik wel wat anders doen met het hout. En daar ben ik dus mee bezig geweest in Denemarken de laatste 10 jaar. En toen kwam ik hier en ik denk, nou, dat is zo mooi, daar wil ik bij zijn. Het is misschien wel een beetje te zien. Dit schip is een koopvaardijschip uit het einde van de 16e eeuw. Maar het had ook een aparte typering. Het werd namelijk ook een jacht genoemd. Het is daarmee ook meteen het oudste jacht van Nederland wat nu bestaat. Kijk, dit zijn een paar van die duizenden pennen die we erin hebben zitten. Die worden aan de binnenkant ook, dat is dat streepje wat je hier ziet, dat is de keg die de pen uitzet, waardoor die muurvast in de huid zit. En aan de buitenkant van het schip heb je hetzelfde, van een iets andere vorm, maar ook met het doel om die pen uit te zetten en hem vast te klemmen in de huidgang. Dit dat hier ligt, als dat tussen die delen blijft liggen, dan gaat het op de duur rot en dan kan het rot veroorzaken. En vandaar dat het zoveel mogelijk tussenuit gehaald wordt. Het is net als het aanzuigen van je vloer van je huiskamer. Iets ingewikkelder, maar het lijkt er wel een beetje op. Ik ben trots op dit project, ja. Ja, het is leuk om er aan mee te doen. Het zijn allemaal mensen met verschillende achtergronden. Ik heb ook een diverse achtergrond. Het onderwijs en rechterlijke macht, universiteit. En van alles en nog wat gedaan. Energieproductie. Ze hebben de mond er weer vol van. Dus, nou doe ik hier aan mee als vrijwilliger. Nou, we staan hier bovenop het schip, op het bovendek, oftewel het verdek. En dit is in feite de echte romp van het schip. Dat is heel sterk en stevig gebouwd. Maar er komt nog meer op. Hier op het voorschip komt nog een opbouwtje. En dat heet het vooronder. Nou, hier op het achterschip komt dus nog een opbouw van een paar meter hoog. En daar komt zelfs een hutje in. Dat was doorgaans de hut van de schipper. Ja, uiteindelijk na 8 jaar zwoegen met al onze vrijwilligers, ja, is het wel een heel prettig gevoel dat deze romp nu klaar is. Na 28.000 manuur hebben wij dit schip nu volledig in elkaar zitten en dat ziet er prachtig uit. Ja, het geeft ons wel een heel tevreden gevoel.